Voilà, vandaag aflevering 3 van de reeks rond leiderschap en ouderschap. En je hebt daar een hele interessante insteek. Ja, in ouderschap en in opvoeden zie je dat je eigenlijk met de vader van je kinderen of met als koppel of in een nieuw samengesteld gezin, dat er eigenlijk verschillende opvoedstijlen samenkomen. Wat dat inderdaad soms voor de nodige spanning zorgt. Maar dat is eigenlijk iets waar dat je heel hard over moet kunnen communiceren om te zien of dat eigenlijk die basiswaarden juist zitten. En als die basiswaarden juist zitten, dan kan het eigenlijk helemaal geen kwaad dat iedereen zijn eigen saus daarover giet. Maar dat is wel iets waar je in opvoeding aan moet denken, om dat af en toe af te checken bij elkaar. Van, zitten die basiswaarden, die context, zitten we daar nog op dezelfde lijn? En ik denk dat dat ook een stukje hetzelfde is wat je in een bedrijf ziet, in een management, van oké, iedereen heeft zijn eigen stijl. Ja. Maar au fond moet je zien dat je wel aan dezelfde kant van het zeil trekt. Ja, dat zien wij heel vaak. Hè. Het vader versus moeder principe. Als ik het niet van vader krijg, ga ik wel naar moeder. Dat zien wij heel vaak ook in managementteams. En mensen weten heel snel bij wie ze terecht kunnen voor wat. Hè, en wie wat toegeeflijker is op het een of op het andere. Nu, dat je als manager en als leider je eigen invulling geeft, je eigen stijl hebt, dat is uiteraard oké. Maar je moet natuurlijk wel binnen je managementteam dezelfde principes hanteren en dezelfde leiderschapswaarden en principes hebben. En zolang dat die uitgesproken zijn en dezelfde zijn, dan kan het uiteraard geen kwaad dat elke leider apart daar een andere touch of een andere invulling aan geeft. Maar heel vaak zien we ook wel in heel wat bedrijven dat die basiswaarden en principes rond leiderschap, wat willen we eigenlijk nu wel zien, hè? Wat is goed leiderschap voor ons, dat niet altijd duidelijk is en zeker niet altijd uitgesproken is. En dus heel vaak starten we dan inderdaad met daar eens een basisworkshop rond te gaan doen, zodat iedereen ook weet van, oké, dat is ons fundament en daar mogen we op bouwen en daar gaan we elk als manager onze eigen invulling aan geven. Dus mama versus papa, dat komen we ook tegen in heel wat managementteams.